Jurgen Streppel, tevreden met het resultaat? Nee. Er had echt meer in gezeten. Ja, dat klopt. Ja. Maar ja, goed, uiteindelijk als je plak voor tijd maakt, dan is dat fijn. Maar dat was niet meer dan verdiend, denk ik. Wat ging er eigenlijk fout in de eerste helft dan? Nou, in de eerste paar minuten geef het gewoon weg. Eén lange bal die achter de laatste linie valt en hij zit binnen. Ja, Hoe zie je? dan begin je niet lekker natuurlijk. Ja, hoe zie je die nieuwkomers allemaal? Postema en zo. Die zijn niet pas net, die hebben 2 keer meegetraind. Dus die hebben tijd nodig. We spelen met 9 posities met andere jongens. Dus dat heeft tijd nodig en die krijgen ze ook. Maar ja, dan moeten we deze wedstrijden wel proberen nog te winnen natuurlijk. En dat had makkelijk gekund. Er zit heel veel progressie in Rode JC. Ja, zeker. Ja, zeker. Dus tevreden ben je niet helemaal? Nee. Dus je wint wel, maar nu niet. Ja, nu. Ja. Nu volgende week naar PSV thuis. Ja, nee, goed. Laten we eerst deze wedstrijd maar bewerken. We staan net 2 minuten van het veld af. Dus, maar dat klopt. Kunnen we weer werken, kunnen we weer trainen en dat is prima. En een derby? Ja. Dat is de mooiste wedstrijden toch? Jammer dat we niet in de laatste minuut nog kregen 2 hele grote kansen. Dat was helemaal een mooi eind geweest.